vorig jaar. Dit jaar stond we ook in de finale van de TPK. In Glen, in de Haarhof. Bino wedstrijd. Alles is bij ons drukker, heller, sneller, hectischer. En vooral als tienerlijf is erg druk. Onze telefoon gaat van 2G naar 3G naar 4G. Maar met vastelovend staat onze telefoon even stil bij de zachte G. Met vastelovend laten we alles voor wat het is. Het is wat het is. Allemaal!